Nou, ik doe er in ieder geval gewoon door mezelf te bloeien. En mijn hoofdtrainer is dusdanig te ondersteunen dat ze een heel prut om me hebben. En ik denk wel dat dat mijn grootste kracht is. Ja, en ook eens naar Liverpool dan, maar hoe werkt nou zoiets? Vreeg het Slot hij of vreeg het Liverpool hij? Hoe werkt zoiets? Nou, wat krijg ik al zei, ik kan inhoudelijk net het jip maar uiteindelijk is het natuurlijk de hoofdtrainer die bepaalt waar hij mij neemt. En de samenwerking met Arne is van een dusdanig goed niveau dat extreem vertrouwen in mij groot is. En dat is natuurlijk ontzettend mooi. Als ik nou eens even zie, dat is bij Cambuur een beetje als assistent begonnen best. Eerst wat amateurtrainer, in tweede voetballen, in de wedstrijd trainer geweest. En dan nou bij Liverpool, het is zuiver een sprookje. Het is echt een sprookje. Vroeger lezen we natuurlijk wel van die mooie boekjes die over jonkies die in profvoetballen willen wonen. Nou ja, voor mij hield dat als trainer. En wat ik kreeg al een beetje in die zei, toen ik trainer bij ONT wie of bij de West-trainer, interim trainer West-Haal bij Burgermester, ik vind het elke dag nog even mooi als toen. En ik denk wel dat dat mijn grote kracht is, dat ik mijn werk zo ontzettend leuk vind. Dat ik er elke dag weer energie uit krijg. Uit de jongens die ik train, ook zodat de jongens beter worden. Dus dat is het onderdeel wezenlijk is van de ontwikkeling van een jonge mensen. En dat is, dat vind ik gewoon het allermooiste in dit werk. Ik kan me net heugen dat ik iemand getroffen heb die door die negatief praat. Altijd mensgemeens en echt verstand van voetballen. Het dat er altijd in zitten, want je is echt super trots op die, no? Ja, nee, zeker, maar ik denk ook wel dat stukje wedstrijd door begonst, het ondermeestenwijs, dat hangt natuurlijk ook wel bij hun leerd. Want ik had heel lang bij hun op het bedrijf zitten, in een tankstation en een fietsenzaak. Nou ja, als je op een tankstation zit en dan komen dagelijks, ik noem nou even een fictief vertel, er komen 300 verschillende mensen worden vliegen. Van de arbeiders die mij op zij zouden bij mij een bakje koffie kwamen tot de burgemeester die tankte. Dus en met iedereen kon ik wel een praatje hebben. En dat het nou het voetballing ging, het werk ging of het privéleven ging. Of, ik denk wel dat je dat mij kreeg vanuit het gene steeds maar bij je opgroeit binnen. En dat had mijn heid natuurlijk ook wel een beetje. Dat is ook een makkelijke prater. Die is ook graag onder de mensen. En dat is hard wel. Dat jouwt af en toe wel hele grote voordelen. Als je met verschillende mensen werk je maar. Deze hele streek, die gunt die het beste van de wereld. En wie volg je die oppervoert. En nou, ik stuur die nou dan eens even. Heb ik hoe het hier dan wees dat in ieder geval direct. En hele grote succes daar wens ik. Hey, hartstikke bedankt. En nogmaals, ik ben Joer in de mooie woorden. En ik geniet van een prachtig mooie wedstrijd. En nogmaals bedankt voor die complimenten.